Goedemorgen, we staan hier vanmiddag in Ljouwert en daar schijnen de zinnen volop. En het weer een mooi noffelijk water om er even op uit te gaan vanwege alle festiviteiten vanzelf. De temperaturen toch best wel redelijk, in de zinnen en uit de wind. Maar de boeten weer het natuurlijk wel nodig om even wat aan te klaaien, de jas aan of de trui aan. Hoe ziet het water uit voor de komende dagen? We beginnen eerst even naar Joen en Vannacht. Joen en Vannacht, beste opleidings, nauwelijks bewolking, een temperatuur die zakt naar zo'n 2-3 graden in binnenland tot zo'n 4 of 6 in het watergebied. De wind die helpt wat aan, die wordt matig en vrij krachtig. De wind krijgt 3 tot 5, komend uit het matten of het mateersen. Ja, en de morgen dan beginnen we weer met de zinnen erbij. Het is droog waar en de temperatuur die rint op naar zo'n 10 of 11 graden in het watergebied. Een 12 of 13 graden in de rest van Friesland. Maar we hebben denk ik in de rest van de dag toch wel gauw wat meer bewolking. En misschien in het zuidoosten van Friesland letterlijk wat regenwetter. De wind die helpt aan en die wordt matig en krachtig. Wind krijgt 6 in het watergebied. Dus het zal waarschijnlijk toch wat kouder aanvoelen dan Joert. En dan ben we daar aan het fruitzicht voor de komende dagen. Dan beginnen we bij Vreed, hebben we te maken met regenwetter. Een temperatuur die dus wat leeg luidt, een graad of 10. Maar gauw verder dan uit weekend. En dan zult het beter uit op snijn. Een dag misschien wel met tegenslag, maar op sneeuw in elk geval een droge dag. Temperaturen die wat omheen gaan. Ja, het weekend brengt dus temperaturen van zo'n 13 of 14 graden. En als het verder uitpakt, daardoor morgen weer meer. Dan zullen we nog een keer in het waar. Nog een noffelijke jong verder.